Farao's bouwden piramides. Doorliest als Sjerkvoort het baarhok opknappen. Die Joske valt uit de rom om mijn schouders. Die strikt zo zelfs zijn neerknoopje. Een echte heer knoopt een dubbele Windsor. Zo is je zijn type bier net vertonen willen. Ik wie neerhandig mijn snijsken klingen. Vijt die een lok van een varholle en look die bosgroensje wat ruchter. Waarom is die hier zo zeeft? Die wang zo koud. Komende vreed is de presentatie van 2 bundels. Nee, niet 1, maar 2. Die van Elmar Kuper en van Gerrit de Vries. Ik laat ze even zien. En begin Gerrit er graag bij gewoon. Maar ja, die is van zijn werk ergens in Namibië op dit stuit. Toen zei Elmar, daar kom ik zelf wel even. Kijk, het verhaal ik nog wel even doen. En dit is de nije van Elmar, dus ik laat hem ook nog even zien. Daar gaan we wijdweidig even op praten. Elmar, mooi, dat is de best. Welkom. Nije bundel uit. Ja, ja. Zware bevalling, maar een mooie band? Of zit er een oorverhaal achter? Wat is het worden? Ja, ik denk dat een drege bevalling en een olifantendracht. Ja, hè? 54 hier. Ja, Ja. Hoe werkt het dan bij Dijk? Oorl briefjes en ondertekeningen. Dacht er op een gegeven moment speaker gek van bewust? Of was het op een andere manier een soort modus operandi? Ja, ik heb nou een soort modus operandi. Dat ik gewoon... ik begin in de computer. Ik heb wel ondertekeningen en die klap ik de fut in. Op Huddeskief en in Meidske bestandsjongen. En dan bouw ik het als het ware uit. En dan begin ik mijn vers en ik werk altijd al meerdere versen tegelijk. En elke verhoring erin. Dus ik sla net al te volle versies meer op, want dan word ik gek. Toch wel, hè? Ja. Maar ik kan me zo voorstellen dat het op een gegeven moment helemaal niet verslaagt. Want elk gedicht had echt zijn eigen tempo. Er zit zo'n ritme in, maar ook een emotie tegen. Emoties ik oors. En deze bundel is vooral is wel een geheel als het ware. Die versen die hebben wel echt bij elkaar. En alleen nog, soms ik sla wel eens tussen troffels even een versie op. En had je te lang toch werk je op bepaalde gedichten, dan worden ze vaak net beter. Nee, dan. Hier gaan nog uitgebreid op praten over een verlosboatje. Ja. Een dubbele prestatie met Gerrit de Vries. Ja. Ik weet dat het een squalmaat wie, maar het is een generatiegenoot vandaag, hè? Ja, hetzelfde bouw hier, 60. Ja. En hij belegerde squal. Ik wie een benamer en wij kwamen in Maasbraadland ween en u is met je gelezen in mijn naam op squal en vandaar dat wij op die squal kwamen. Ja, Akkie van der Veer, hè, voor de mensen die dat net weten. Hoe is het dan om in 2024 met je bijna een soort bundelpresentaties te doen? Dat lijkt me ook wel magisch. Dat is wel magisch, ja. Het is wel. Het is wel intiem op een bepaalde manier. We hebben zelfs tussen net een soort contact gewoon en de laatste zie je hier wel weer. En hij is enthousiast aan het schreeuwen rekken en die helpen elkaar eraan. Jou kon wel wat feedback op een versen en je dealen toch een stuk verliezen met elkaar. En het is eigenlijk altijd goed bij Gerrit. Ja. Dus het is een maat die je bij wie spreken 40, 50 in het seizoen hebben. En dan het is wat clear. Ja. Ja. Dat is toch wonderlijk. Ja. En dat is maar de poëzie. Ik wil wat zaden. Ik ben wel wat raakvlakken. En ik zie werk mijn minus. Alleen nog zien tonen is wel wat hoors als minus. Maar dus ik er vol op een goalje. Nou, op man. Nee. Het is natuurlijk een hele oude jongen. Dus, En dat wat Mike een ledbloeier nemen? Ja, dat mij. Ja, want het is geen tweede bundel die het is. Ja, het is een tweede. En min zien al. Dus dan... maar ja, goed. Hij doet het erbij, zei het zelfs. En het is meer, ik ben een breerskroeger nooit in het wereld. Heel wat. Ja, heel wat. En de tijd hoort je skopt. Nee, joh. Ik wil Gerrit zien, we gaan nog wel even praten. Toch even roos. Want ik zeg op de social media, hij is ook net ter publicatie misschien, maar doe hast hem al openbaar gehoord. Dus ik klik het toch maar even dan maar even. Je bent een beeldend kunstenaar, maakt prachtig werk, vind ik. Dank je. Dit is een zelfportret. Ja. Ik vond het maken. Blender, wat van Elmar hij aan op een bank, dacht ik. Dat dacht ik zelf ook even. Ja. Nou, het weer wat roezig waar, hoort, vannacht. En ik weet wat drok in de holle. Ik heb net zo goed sliept vannacht. En viel dit dan als een Elmar, zoals het hier? Ja, het is nou weer roos, maar van de morgen weer het wel. En we zaten ook van bed al kwam. Ja. Kleurig, vol vuur en chaos. Ja. Is dat het? Ja, dat zei die bondel eigenlijk ik. Drok in de holle en drok van beschutting.
Ja, een soort nou ja, ik was haast wat na ADHD-brein. Ik heb geen ADHD, hè, maar wel, ja, heel associatief, hè. Maar drok mij wudden of best drok mij beelden? Of is het... Nou, dat is beide wel, ja. Ja, hè, Ja, dat hoort nooit op. Het is een stream, ik ren op het heden ik wel hele... Ik even door de Leunsterpolder heen. Naar Leuns en dan door de baard weer om. Dan hollen we even wat rechts op de kraan. Ja. Dus op het heden wat drok. Ja. Ik ben al leek, maar dan lijkt het mij... dit werk... makkelijker tussen scrapjes om die gevoelens weer te gaan dan in een gedicht. Dat is uiteindelijk, dat maakt ook al die spelregels en weet ik al voldaan. Hè? Ja. Nou, dat is wel zo, ja. Dat is wel even makkelijker. Ja, het is, je hebt gauw, ja. Nou, het is ook wel even gevraagd zo nou en dan. Maar, ja. maar met taal bedoelt taal. Dus, ja, nou, ik kan me voorstellen dat je in alle emotie iets opschreeuwt. Ja. Maar ja, dan moet je het nog organiseren natuurlijk, hè? Dat is het. Je moet het organiseren. En het is een goed vers bestaat uit de intuïtie. Er moet een goed idee wezen, een helder idee. Maar je moet vuur in. Je moet het zelf ook jouwen. Ja. En dan lezen met ik jouwen wat je schreeuwen. Dat is ook belangrijk. Ja. Ook is er wel in jouwen. Maar als het heel erg pathos of een heel erg dramatiserst. Ja, dan denk je als lezer, wat zit die jongen mooi te stellen hier op papier. Hè? Ja. Dat krijg je al gauw, hè? Ja. Is dit werk was voor die velfhorst en was het even op social media post? Of had je eigenlijk nog ideeën om Bigelikswet te exposeren? Ja, dat op termijn wel weer, ja. Ja, zoek me weer exposeren wel. Ja. Maar ik ben gewoon wat zinnig, hè, daarin. Ik wil net overal heen je met mijn werk. Kijk me voorstellen. Nee. Wat voor kleuren zoest nou broeken? Als deze weer waar moest, die zelfportret is maar. Nou, ik zou wat minder kleurenbroeken denk ik. Ja. Wat meer, misschien wat grijs waren en wat zwart-wit. Ja. Wat rustiger. Beetje tot rust komen. Ja. Goed, we praten straks verder. Ja. Natuurlijk, die beide bundels die presenteren worden komende vrijdag, nogmaals. Ja. Plak en Tiet krijgen nog wel van u. Maar het werk in ieder geval van Gerrit de Vries. Met zijn bundel Hongerstingen, zet ik hem er even bij. Ja. En Vlasbladje. Straks in het tweede peteer met Elmer Kuper. Toverbal. Ik ken alleen maar om mijn eigen oorlog schreeuwen. Laat ik daarmee beginnen. Ik vries Tibor de knie in, omdat de band met mijn ex op Kreta zitten. Ik hies in Tosken nog loeken litten. In een echte oorlog rieden ze in konvooi door de woestijn. Noemen ze de bonken. Maar mijn oorlog is primitief. Ik zit in de berm met het God op een hakken, omdat de hemel vuur spuit. Doet de slampamper op oordeling 228 onder invloed de broek zakje liet, waard het bloed mijn soepen. Ik kwakt hem del en roop dat er wel sterren mocht. Ik kan alleen maar om mijn eigen oorlog schreeuwen. Schwoor het jonkje uit de schoolkelder en sis dat er geen vijand is. En dat er in een toverbal biedt mij. Ik weet net hoe het kogels het toch het vlees fretten. Hier een geweer van hout. Zei altijd, pauw, pauw, pauw. Een dichter, Joert de gast. En die dichter, die wil even reclame maken voor een dubbelpresentatie. Zullen we kijken, hier we het al even over. Omdat de bundel van Gerrit de Vries kleren is. Het is in tweede trouwens, zit ik hem er even bij. Met een prachtige titel, Hongerstien. En Elmar, die zal wat langer onderwijs met zijn poëzie. En dat heet Verlosboadje. Elmar, nogmaals, leuk dat is de best. En dat is nog altijd op die bank zit. Ja. Drok in de kop, maar ik had daar even een aardig delbeetje kennen, gelukkig. Verlosbladje. De titel kwam je al bekend voor, maar het gedicht bestiert al even, hè? Ja, het vers is al 3 jaar oud. Sterker, daar had nog een prijs mee gewonnen. Ja. Nee, ik heb een hele jaren mijn prijs mee gewonnen. Die had nog 5, 6 keer gewonnen of zo? Nog een keer. Nog een keer? Ja. Nou ja, ik ben het tellen al kwijt, ja. Ja, nou, ik reken eigenlijk dat 10e keer. Maar dat is... nee, maar ik heb een verhaal instuurd, maar dat verhaal wie net goed genoeg. Nee. Nevens de jury. Ja, correct. Maar goed, Verlosbladje, wat is het verhaal? Ik begreep een beetje, dat is een beetje waarom je naar die roots. Naar die roots, hè? Ja. Ja, het is eens... u zei de mem, die lebt net meer. Die staan wel wat centraal in de bondel. En het is wat nieuwe verhaal. Maar wij hier in een soort kelder, een schoolkelder. Atoomkelder, mijn zwierwoord. En u zei die maakt... wie fotograaf? Heb ik wel Frieske
schreeuwers op foto's zet. Maar hij wou een project waan, met een artistiek project. En broek de Ruus als figuranten als het ware. Dat pleuren ze de oorlog weer uitbrutsen. En wij zitten in de kelder. Als het ware. Ja, was het net jou, hè? Dus hij joeg heel dit aanwijzingen. Van wat dwammasten. En die aanwijzingen heb ik eigenlijk wel letterlijk komen die weer om in het het van deze bondel. En dan heb ik de ziet niks zwart maken, als het ware. En hij zei dat, nou ja, ik wil net zeggen dat een trauma west had, maar wel, nou ja. Het had wel indruk maken. Je hebt indruk op me maken. En op dat moment dan Justin Jens net zo van in. En het is zo absurd dat op een gegeven moment moesten wij ik van hem verdraven naar de camera ta. En ik denk, ja, wat willen er nou eigenlijk mee? Maar het er daar een soort porrestwolwolk achter maken. Hè? Dus een nucleaire explosie, wie dat als het ware. Ja. En dan zei er ik naar mij van, ja, goh, wat heb ik dat... Nou, ik ben eigenlijk best wel tevreden hoe mooi dat slagen is, wist wel. Ja, dat is eigenlijk zo absurd. Hè? En we groeiden ook op in het Maasmaraadlaan, vlak bij de vleenbasis, de kerosineopslag. Hè? De brandstof van de vleentuigen weer vlakbij. Militairen oefenen buis op het hingen. Dat is eigenlijk heel normaal. Ja. Maar eigenlijk, wat je dan over omzeggen, wie dat helemaal niet normaal. Hè? Nee. Dus IJs groeit op met het idee van in het paradies, en wie een prachtige vogel riek omjouwing. En eigenlijk het wie de dreiging ik van een oorlog. Hoe oud wie is toe? Ja, dat weet ik. Nou, tussen mijn 6 en 18 spelen dit. Ja. Want wie is die wat bewust van? Dat weer natuurlijk de Koude Oorlog. Ik ben me er wel bewust van, omdat zoals hij, uw ouders wie en ik een soort iets nice doen, omdat zij geen atoomstroomweigeraars als het ware. Zo zien wij het boek. Dus hij die woont net meer mijn bataljon de energienota, omdat er een percentage naar doden wat je doet. In die tijd, hè, via dat wat van de rekenhal. En dat kreeg hij lucht van. Ja. Toen zei hij van, nou, wij betalen je wil net, ik wil geen energie, zei hij. Dus wij betalen je net meer. Ben je van de stroom afsletten? Ja, weet ja. En nou ja, dat heeft een hele beweging geweest. Mijn zo'n 100 tot 1000 sympathisanten. Al nog meer gezien die ik van de stroom afsletten binnen. Het heeft een rugzaak geweest. Dat het, uw ouders het verzeld van Len. Ja. En nou ja, goed. Er wordt bij u altijd vergaderd rond de tafel. Hè? Iedereen ziet er wat bij, wij ik. En nou, de relaties die op een klip roen. Ja, het wie al het speelt hem al in het iepen bier af. Maar midden in het leven dus. Ja, midden in het leven. Maar activistisch, maar ook de emoties, nog was nog steeds de relaties, alles. Ja, dan je leert wel een soort, je krijgt wel, ik wie wel betiert wie is om het samen te zeggen. Ik heb wel aardig post in die zin wie ik wel emotioneel wat ouder dan mijn leeftijd. Maar het is de vriend, maar er is bij die vluchten, die in de bootje en die show dat ze voortkomen. Ja. Of er is bij die juist om tafel zijn, die willen alles jaren. Ja, dat ik. Ja, dat is zo. Alleen het water op een gegeven moment was het net loffelijk meer. Hè. Wij waren dan ik wel. Waterbellen en er waren vuile rode ratten. Dan ging de telefoon er weer op en dan nam ik op. Of er stien in de daan, maar de autolamp mogen uit, goed locht. En dan weet ik wel wat. Dat was op een gegeven moment net leuk ben. En ik zie vooral in mijn heid die reko's in theewetter. Die weer spannen op een gegeven moment. Dus dat heb ik me heel bot onlutsen als jonkje. En dat viel ik wel. Ik denk, dat is helemaal niet goed. En het proces klinkt zo klinisch, maar dat had een beetje proberen te verwerken in de gedichten dus. Ja, van een part, Net alles, ja. Daar zit ik wel wat Joodijske dingen in. Maar die spanning die je als bij een field had, was het ware, die spanning zit ik in die versen, wat goed is. Ja, komt daar niet waarom. Ja. Het feit dat er is cruise, is het een soort afsluiting? Of dit gewoon een onderdeel van je leven? Bleuren eigenlijk? Nou, het is wel, ik zit wel als een afsluiting, maar tegelijkertijd is het ik wat dichterbij is ooit. Hè? Dus, ja, bizar hè? Ja, dat is wel echt. We zitten best wel in een nieuwe oorlog. Ja, zo is wel kiezen kennen. Ja. En alleen nog door wie de wie een peerban, bij Westerpark, het NOS-journaal en de radio en de buurman die nog eens wat zei en de kranten weer heel erg doen, in die tijd. Maar ja, nou was oers voor met nice. Ja, net nice. Uit alle hoeken. Gisteren ging net bedenken. Hoe wil je het haar? Ja, dat idee. Hè? Ja, hoe wil je het haar? Kist er wat mij? Net vol, nee. Van mezelf net. Dus daarom, dat vers wat ik vat droeg ze kreeg. Ik denk dan, ik ken alleen maar om mijn eigen oorlogskroeg. En dat is natuurlijk heel binnen grote woorden, maar dat zit gewoon in je holle. Hè, En dat is wat je mij nam van vroeger.
En ik wil hoe ik een beetje naar het meesten te alles gesteerd ben in wezen. Hè? Ja. Mooie, prachtige dingen, maar ik ken heel vreed wezen. Ja. Hè? Heel destructief. Nou ja, het is zichtbaarder als ooit. Hè? We krijgen ook wel een enorme spiegel elke dag voor. Hè? Ja, zeker. Ja. De krankzinnigheid van de tijd. Hoewel ik het eindje lippen wat ik wil eigenlijk wel in goed met mijn meesten libje. Ja. En dat vind ik wel belangrijk, dat is dan mijn boodschap. Maar ja, ik heb net zo de behoefte om dat heel erg uit te dragen. Maar wel... Ja, je moet zacht wezen van jezelf, dan kun je het van oorwezen. En hoe nodig ik net... hoe ik net met elkaar eens te wezen. Dat is helemaal niet zo belangrijk. Dat je de meest maar sjoggen. Je kon de hassers me net in slaan. Nou zo. Ja. En je moet elkaar zien. Ja. Je moet het jacht ook wat in eigen gunnen. Ja, natuurlijk. Ja, wat voor kleur jacht het ook is. Hè? En neem het net al te serieus het leven. Nee. Dat vind ik wel een heel mooi. Goed jongen, dit is de bundel die together dus met Gerrit Vries presenteerd is. Ik vreeg net om een recensie, maar kist er iets van een omschrijving van Gerrit zijn werk? Ja, nou Gerrit is een dichter met een groot beeldsend vermogen. En hij schreeuwt heel eerlijk rucht uit als een bargesnuut, zo ze kennen. Wat hij belibbert en mij maakt. En het is zijn taal, hij draait er net omheen. Het is vrij confronterende poëzie, ik wel. En wat erin opvalt is de hudde toon. Ja, volgens mij wel een soort grimieten gezien hem en wat eruit maakt. En dat heb ik natuurlijk met zijn opviering te maken en hoe wat er mij maakt, gaat niet leven. Maar het mooie aan deze bondel is dat het alle windstreken. Het is een jongen die het oordeel hindervlucht. Van zijn werk, maar ik privé. Is hij Namibië? Ja, Namibië zit er nou. Ja. Nou, kom je nog eens ergens. Ja. Te werken voor ons een Flilon en appelskeer. Ja. Hij deelt er wat filmpjes over het bioverskater, de flamingo's en de leppelbekken en weet ik het al een keer. Ja, daar zitten nog tussen die Afrikaan en dat viel er hem heel erg toe, ik zei het er. Hè? Dat is wel, maar dat zit ik wel in deze poëzie. Het swingt enorm, maar het is ik hoort op een bepaalde manier. Ja. En mijn poëzie, ik ben wat meer een, zet ik wel wat romantisch inslag. Hier gewoon versen bij mij. Ja. Het is wat zachter, denk ik. En zijn poëzie is hij wrote het er meer in. Een daydreamer, om het zo goed Fries te zeggen. Ja. Goed, beide bundels worden dus komende vreed presenteren. Toch Gerrit en Elmar. En, hoe let en waar maar we wijzen, Vreed? Ja, we moeten Vreed in Tresor wijzen, de Gouden Leeuw. Van 3 uur middags. Het programma begint om 11:00. Een uur is 5. En er is ook live muziek bij van Martijn van Limbeek. Ja, die maakt fantastische muziek. Had ik al eens een keer de gast horen. Ja. Die had ik een mooi muzikaal verhaal te vertellen, om het zo maar zo te drukken. Ik heb met Martijn de B-opleiding psychiatrie in Fransje. Kijk. Dus 3 maanden bij elkaar. Dat laat een prachtige muziekje werden. Elmer, dank je wel voor sowieso de mooie poëzie die schreeuwt. En voor het verhaal even. En nogmaals, komende vreed dus Tresor, Ginderhinnen. En dan hebben we in ieder geval een prachtige muziek mee. Net linnen, poëzie, maar ook muziek dus. En dat ook nog in dit programma. Live in Noorderwien. Jawel, poëzie. Een gedicht. Met Elmer Kummer. Nijstij in de Mazda. Do Horst van Neil Young. Ik ga zien Freedom wat hij opnam. Op een cassettebandje van Bas F. Wij harkje daarnij, de rutewisker wiskert. Liekers do hak kwarte vingers en een dicht but. Ik zie dat Neil zijn gitaar zo mooi jankelitten kin. En dat ik dat in someday mis. Hellers de schouders op. Het is haast droeg. Vregest hoe het met bijtske is. En ik sjoch efterom. Ze stiet er jocht op in de kofferbak en maak het. Liekers do ha ik een noos die het wat opwipt en een koeltje in het wang. We rieden voorbij Jensje Visser, daar te hin vrij wordt hiem skarrelje en komen bij het kruispunt. Jongen van het zien een keer kunnen we blien oerstekken L. Weet je om een goene? Ik sis dat het net kin. A rommel wore a ring on his finger, sjong Neil. De hoest net uitremmen en glimpkest. Bijtske slacht met de stut. He only took it off when he flew his plane.
Rechts van u zitten iertswellen uit de beton holen. Doodslagst al. Nou rieden we waarom. Met de lucht van Marilla Abe in een wasters. Mijn bijtske die net meer driftig is. De overbrekst die. El. De koperen ploert schijnt dus liek in de snuit. Ik lang je de zinnebril aan die oor. Dan liekest een beetje op John Lennon. Ik vreeg die waarom drommel enkelt maar zijn ring die als een vleeg. Nou zwijst. Waarin over de bregen, over de menamer veert. Bijtske door de vappoorten, over de stoel en haflet. Op een regleuning om. We binnen haast thuis. Na someday komt on Broadway. De tape bruts. Na magic in the air. Ik had de tape wel liemen. Als de mas dat hier hem opdraait. Vregest waarom Niel zijn stem oerslacht.